Natuurlijk kan je zo'n overgang geruisloos laten verlopen, maar als je er wat extra aandacht aan besteedt, dan hopen wij door middel van het cadeau dat er extra aandacht voor ons gebied is. En dat Leeuwarden, de grote stad, het net zo waardevol vindt als gebied als die 10 dorpen. Dat willen het Warpen Varno krijgen toch een kunstwerk om te bieden aan de nieuwe gemeente. Maar eerst 370 squalben uit het Warpen helpen Truus met het maaien van het kunstwerk. Kinderen hebben de toekomst. Voor hun is het gewoon dat ze hier wonen. Die hebben daar helemaal nooit bij stilgestaan dat het zo bijzonder is. En daarom vind ik het best belangrijk dat die kinderen daar ook bij stilstaan. Het kunstwerk wordt maken van vilt, geen makkelijke stoffen maar te werken. Dat is best lastig, vooral omdat het veel tijd kost. En kinderen hebben een korte spanningsboog. Dus dat was mijn uitdaging om dan toch iets voor elkaar te krijgen. En dat is heel goed gelukt. In totaal zullen Truus en de band er haast een uur met waanden wijzen, maar het eindresultaat is dan niet prachtig. Ja, dit wordt het dus.